Klaar voor. Blabla, slaafvrij, Belgische chocolade. Even kijken, tenminste houdbaar tot zijkant. Even kijken, dat is, hier, 17 augustus 2022. Nou, dat is nog ruim binnen de tijd, jongens. Ja, want het heeft even geduurd, hè, voordat ik eindelijk zover was om al jullie inzendingen te controleren. En we hebben een winnaar. Er is één van jullie die alle antwoorden goed heeft. De vraag was bij deze Spotter Special 6, noem alle stationsnamen die in deze film voorbij komen. Of in ieder geval de locaties waar de spotters hebben gefilmd. En ja, jullie hadden vooral moeite met de locatie van Jury. Nou, ik zal het verklappen, dat was tussen Meppel en Zwolle. Er was er één van jullie die... nee, er waren er meer die toch goed hadden. Ik vraag me heel erg af hoe jullie erachter zijn gekomen. Want er is niks herkenbaars in beeld. Ik vraag me af met hoeveel koekjes en chocola hebben jullie Jury omgekocht. Om hem te laten vertellen waar hij die opname heeft gemaakt. Nou ja, goed. Veel woordjes weer. Jongens, het heeft even geduurd voordat ik zover was. Maar ik heb het een en ander moeten controleren. Ik ben erachter gekomen dat het een heel verstandige keus was om niet verder te gaan met de opleiding tot schoolmeester. Uiteindelijk ben ik natuurlijk nog meester geworden, maar ja, op de trein natuurlijk. Hey, de uitslag. Ja, ik zal het kort houden. De enige echte winnaar van dit stuk brok puur genieten Capsule Holland chocola is Ian. En dat is, ja, hij heeft een aantal opnames gemaakt vanaf station Nunspeet in het verleden. Inmiddels, dat is hartstikke leuk natuurlijk, is hij aspirant machinist. En ik heb hem al een keer mee mogen maken op de trein. En nou ja, hij doet het hartstikke goed volgens mij. Ian, als je mij even je adres doormailt, dan zorg ik dat dit stuk chocola, zeldzaam stukje Capsule Holland chocola, zo snel mogelijk naar je toe komt. En jongens, allemaal bedankt voor jullie inzendingen. Inmiddels is Spotter Special 7 alweer klaar. Dus ik moet er eventjes ergens in het Capsule Holland schema een plekje vinden waar ik die Spotter Special tussen kan proppen. Dus ja, hou het in de gaten uiteraard. Eén klein nieuwtje, maar hou dat nog even geheim. De eerste film van 2022 is inmiddels klaar. Moet nog even door de NS-controle. Dat gaat na dit weekend gebeuren. Dus nog heel even geduld. Maar dan hoop ik dat ik die zo snel mogelijk kan publiceren. Wat er bijzonder aan is dat er een aantal nieuwe... nou ja, weet je wat, ik ga het nog helemaal niet verklappen. Wacht maar af. En ik zou zeggen, veel kijkplezier met de volgende upload op Capsule Holland morgen. En dan zou ik zeggen, ja, ik vind het, het is ook elke keer weer hetzelfde, jongens. Ik weet niet hoe ik er een eind aan moet maken. Ik stop maar weer gewoon met praten. Nou, dan ben ik hier uitgepraat, staat hij daar weer te praten.